Het is koud en het hout knappert in het hard vuur. Dat duurt niet lang meer, dit avontuur is best wel duur. Twee weken terug namen we met het overlijden van Maradona afscheid van een van de allergrootste voetbaltalenten ooit. Maar wat voor talent loopt hij in Leiden rond? Ik heb er te veel om op te noemen. Dus ik kan niet zoveel hoor. Ik heb talent? Nou, nee, eigenlijk niet. Ik ben eigenlijk nooit ontdekt. Ik ben een grote beoefenaar van de kunst van het woord. Het zangtalent. Ik zing stiekem onder de douche. Dit is het land waarin de winter hinnikt en grinnikt als een veulen in de wei. Op ijs staan een berenburger flessen op een rij. Beslagen ramen vieren ontij. Maar het is koud en het hout knappert in het haardvuur. Dat duurt niet lang meer, dit avontuur is best wel duur. Ik zing met mijn oordopjes in en dan maak ik een eigen festival s'avonds. Ik heb een heel kleine keuken, dan neem ik een wijntje en dan doe ik mijn oordopjes in. En dan zet ik lekker de muziek aan en ga ik dansen. Now or never. If I told you that I loved you. Een huisje op wielen. Zo'n huisje waar ik geboren ben. La la la, la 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 Leiden. La la la. Kunstje, kan je met je oren klapperen? Nee. Met die oortjes erin. Oh, wat knap. Het lijkt wel man bij het hond, want die hadden ook altijd van die achterlijke vragen. Weet je dat nog? Ik zou niet weten hoe ik dat moet beginnen. Maar als je de camera op jezelf kunt richten, dan kan ik je wel weer helpen. Oké. Of met mijn neus. Nee, ik heb geen kunstjes meer. Ik kan alleen een sigaret inderdaad in het spleentje tussen mijn tanden douwen. Het is niet een kunstje. Het heeft er niks mee te maken. Ja, ik had een paar drankjes op en het leek me toen echt een heel goed idee. Nu al lang niet meer. Het is echt een slecht idee. Ja, toch misschien een stukje intelligentie. Of het echt talenten waren, weten we niet. Maar ze hebben een hoop bijzondere trekjes, die Leidenaren.